Dankjewel, mama handje. Mag ik jullie vragen waarom jullie hier zijn? Omdat wij goed bevriend met haar waren. En wij toch wel hier ook willen zijn voor haar. Omdat het ook wel gewoon moeilijk is voor iedereen, denk ik. Het was ook gewoon een goede vriendin, dus ja. Ja. Mis je haar? Ja. Hey, en met deze tocht, wat gaat er dan door je heen? Toch wel het gemis van haar, denk ik. En de hoeveelheid mensen haar toch wel echt missen. Vind je dat mooi om te zien? Ja, dat wel. En doet het u ook iets? Ik vind het verschrikkelijk. En enorm verschrikkelijk. Voor allemaal. Ook voor de familie en ook voor de moeder en het kindje. En ook voor de papa. Voor allemaal. Is het goed dat u hier bent? Ja, het voelt goed. Het is heel moeilijk. Kom maar voor deze.